Oh, ik kan niet meer. Ik zie gele spikkeltjes. You know the fucking concept. Hoi, ik ben Ellie. En ik ben Bastiaan. En welkom in ons drugslab. Ja, en in dit lab proberen we verschillende soorten drugs uit om te kijken wat voor effect het heeft op ons lichaam. Ben je nou benieuwd naar een bepaald soort drug? Laat het dan even weten in de comment en misschien proberen we hem voor je uit. En superveel mensen, waaronder Matty, Granite en Aiden, zijn benieuwd naar DXM. Ja, dit is het DXM. Het is een dikke, stroperige, doorzichtige vloeistof. En het ruikt... aan de fruit. De werkzame stof in DXM is dextromethorfan. En het komt veel voor in hoestdrank. Nou, wordt dit eigenlijk in Nederland niet recreatief gebruikt, of tenminste heel weinig. Maar in Amerika wel heel erg veel. En het lijkt een beetje op het effect van ketamine. Ik had er eigenlijk nog nooit van gehoord, hè? Ik ook niet. Dit is eigenlijk de eerste keer dat ik het zie. Ja. Ik heb wel eens hoestdrank gezien. Ja. Maar ik wist niet dat je er zo gek van kon worden. Nee. En nou heb ik wel vaak in de comments zien staan dat mensen zeiden bijvoorbeeld lean of purple drinken. Toen dacht ik eerst dat dat hetzelfde was. In lean en purple drink zit codeïne en dat hebben ze op een gegeven moment vervangen door DXM, omdat codeïne heel verslavend is. Dat lijkt een beetje op morfine en DXM niet. Maar als je dit recreatief vaak gebruikt, is het echt vet verslavend. DXM werkt in verschillende plateaus afhankelijk van hoeveel je inneemt. Bij het eerste plateau voel je je licht euforisch en licht in je hoofd. En het tweede plateau voel je net of je stoned en dronken tegelijkertijd bent. En je wordt licht in je hoofd, je krijgt moeite met praten, je korttermijngeheugen wordt heel slecht, high gevoel. En lichte hallucinaties kunnen dus ook optreden. Ja, en terwijl bij het derde plateau, daarin krijg je dus last van hele heftige hallucinaties en een soort bedwelmend gevoel. En ook kunnen je gedachten verstoord raken, waardoor je heel verward kan worden omdat je er eigenlijk geen reet meer van begrijpt. En als je dan nog meer drinkt, kom je bij het vierde plateau. En je lichaam en geest scheiden zich dan eigenlijk van elkaar. Maar dit kan fysiek en mentaal echt heel gevaarlijk zijn. Nou, ik ga het doen en ik ga tot plateau 2, want 3 en 4 ja, is gewoon te gevaarlijk. En ik denk dat 2 al goed de effecten laten zien van DXM. Ja. Desalniettemin is het spul gewoon gevaarlijk. In onze hoessiroop zit 3 milligram DXM per milliliter. Nou, om in plateau 2 te komen moet je tussen de 2,5 à 7,5 milligram per kilo. Jij bent 73 kilo. Dus dan ga jij voor 120 milliliter hoestsiroop. Ja. Nou, kijk ook even wat voor overige actieve stoffen er nog in zitten. Want dit kan je namelijk overdoseren. En dit kan fataal zijn. Brandje om? Yes. Even nulwaardes. Ja. 36. Netjes. Zo. Eerst afmeten. Hou jij het bij? Ja. Jeetje, zoveel. Oh, dat is echt veel, hè? Dit hebben we over. En kan je nagaan als je gewoon een lepeltje neemt, zeg maar de aanbevolen hoeveelheid is 15 milliliter. Bas, gebruik je nu medicatie? Nee. Oké, want dat is wel echt vet belangrijk en helemaal met deze grote hoeveelheden. Dat je nooit combineert met drugs, alcohol of andere medicatie. En dan met name maalremmers, want dit kan zorgen voor het serotoninesyndroom. En het kan leiden tot een hele hoge bloeddruk en hartritmestoornissen. En dit kan echt fataal zijn. Cheers, hè? Oh. Heel fruit met bitter. Zo. En niet lekker. En best wel dik. En die nasmaak is ook echt heel vies. Het is heel bitter. Voelt het wel zacht in je keel? Ja, dat wel. Een soort stroop of zo. Oh, je at ook gewoon. Vies, echt heel vies. Maar echt, het is zo misleidend, want het ruikt zo lekker. En als je het dan neemt...
Niet te doen. Maar je hebt het klusje geklaard. Ja. Nou, dat DXM wordt nu opgenomen eigenlijk door je hele lichaam en dan voornamelijk via de maag. Maar ook de andere stoffen, zoals paracetamol en zo, die worden uitgescheiden door je lever. En helemaal in hele hoge doseringen is dat eigenlijk gewoon heel gevaarlijk. Ik heb zo'n vieze smaak in mijn mond, maar echt niet te doen. Echt niet te doen. Ik heb ook hoofdpijn, jongen, maar echt ziek erg hoofdpijn. Oh, je temperatuur is wel nog steeds aan het stijgen. Ik kreeg net ook best wel warm, maar nu heb ik het weer een beetje koud. Ja. Gewoon echt pijn. Gewoon hier en hier. Hiervoor en hier op de zijkant. Nou ja, het zou kunnen zijn dat je op dit moment een hele hoge bloeddruk hebt. En dat is onder andere dus ook een van de risico's. Dat je bloeddruk onwijs stijgt. Mm-hmm. Dat je vetpijn in je kop krijgt. Oh, ik ben misselijk. Heel erg. Ik word ook moe. Ik word ook vet duizelig. Ja. Ik ga op mijn nek, man. Maar moet ik het wel zelf doen. Oh. Oh. Hou op met me. Ja, echt. Wie bedenkt dit? Echt. Nou, ik denk dat dit wel duidelijk is. Dat het echt niet zomaar kattenpis is, dit. Oh, zo. Ik heb zo warm ook. Ja. Ja, ik ging net zo slecht, jongen. Toen ik thuis, ik dacht echt dat ik flauw ging vallen gewoon. Zo, ik vind er echt helemaal niks aan. Maar echt niet. Alleen ook vet veel gezopen heb. Ik heb het koud, ik heb hoofdpijn, ik heb buikpijn, misselijk. En ik kan gewoon niet meer normaal kijken. Alles gaat heen en weer. Alles gaat, ik snap echt niet dat mensen dit leuk vinden. Het lijkt net om mijn ogen ook weer gewoon uit te springen. Zo voelt het. Om mijn oogballen gewoon zo heel erg onder druk staan. En ik zie gele spikkeltjes ook daar zo. Nee! Daar, ja. Het is gewoon net of je vet dronken bent, maar dat je ook gewoon nog erbij bent of zo. Maar je kan het niet stopzetten, je kan het niet uitzetten. Het is aan de ene kant wel lekker, alleen die hoofdpijn is zo hevig dat blijft gewoon. En zie je mij nog scherp? Nee, ik ben gewoon heel het schil aan het kijken. Ben ik wazig? Ja. Wow. Gewoon eens de dronken test doen. Kijken of je rechtop door op een lijn kan lopen. Nee, zie je? Het lukt niet. Wow. Het lukt echt niet. Ik word ook helemaal gek. Jullie zien zijn voeten niet, maar dat is echt niet normaal. Nou, ik word ook helemaal gek. Ik word ook helemaal gek. Weet je, ook nu zit mijn hoofdpijn gaat nu een beetje weg. Omdat ik net in mijn hoofd heb bedacht van ik geef me even over nu. Want ik zit een beetje tegen te werken. Ja. Zo. Maar ik had nu van, ja, ik laat het gewoon even over me heen komen. Hela, je vindt er geen reet aan. Nee, dat is echt, maar ik meen het serieus. Ik vind drugs best wel leuk om te proberen. Maar dit, jongen, echt, je bent niet goed bij je ei. Als je dit doet, echt niet. Ik vind er echt niks aan. Nee. Alles dwaalt alleen, maar het is net gewoon of je heel erg dronken bent. En op het moment dat je naar huis moet, dat je zo dronken bent. Dat. Ja. Dat is toch niet leuk? Het heeft nou niet zoiets dat ik nu denk van, nou, ik heb nu zin om dat te doen of dat te doen. En uitgaan? Nee. Hou op met me. Nee, joh. We gaan toch even dansen, maar je moet echt heel erg oppassen. Want DXM verhoogt je lichaamstemperatuur en nog heftiger dan bij ecstasy. Dus je moet echt oppassen voor oververhitting. Ik merk gewoon hoe ik nu dans. Zo dans ik ook altijd als ik echt gewoon... Voor ik naar huis moet, als ik echt heel lam ben, dan sta ik ook altijd alleen maar zo... En zo voelt dat nu ook. Je kan je armen ook echt gewoon niet meer... Ik kan me ook echt niet voorstellen dat je nu zou willen bijnemen. Maar dat wordt ook echt afgeraden, omdat het gewoon niet te reguleren is. En ook is het op lange termijn, als je recreatief gebruikt, echt geestelijk verslavend. Oh, ik kan niet meer. Ik word helemaal lijf. Ik word helemaal gek. Echt waar. Waarom moet ik dit nou doen? Ja, ik weet het ook niet. Ik vind het echt niet leuk. Nee, dus ik het gewoon uitzetten. Maar ik kan er ook niks aan doen. Nee, ik wist niet dat het zo kut zou zijn. Ik had het wel verwacht. Ik had wel. Ik dacht dat ik het wel leuk zou vinden. Ik dacht, doe drugs vast wel grappig. Nee, maar dit is gewoon niet bedoeld om als recreatief drugs te gebruiken. Kut zo, dan moet ik het weer proberen. Moet je gewoon doen als je een prikkelhoesje hebt. Hier zit DXM in. Maar er zit ook vet veel andere stof in. Dus dat moet je echt super goed in de gaten houden.
Rots is ook helemaal uitgezocht. Nou, er zit paracetamol in, er zitten nog allerlei andere stoffen in. Het zijn dingen die ik heb gedaan dat ik denk, nou, is wel heftig, maar wel leuk. Maar dit, jongen, echt... Ik vind het gewoon niet leuk. Het is zo niet leuk. Nou, kan je vertellen? Godver. Het duurt nog 4 tot 6 ja. uur, dus je bent nog wel even bezig. Ja, nu wel. Nu zie ik weer geen stippeltjes. Daar, op die grond daar. Je wordt er ook heel baldadig van. Ja, maar dat komt gewoon omdat ik het niet leuk vind. En dan denk ik, waarom heb ik het nou weer gedaan? Nou, ik ben heel benieuwd hoe jij je morgen voelt. Ja, ik ook. Of je een kater hebt. En of je vandaag een beetje kan slapen. Maar dat gaan we nu zien. Het is nu 7:00 s'avonds en ik dacht dat het wel ging, maar mijn hoofd is echt nog steeds aan het tollen. Ik word helemaal gek. Als ik loop, ga ik gewoon eten heen en weer. En ik weet gewoon niet waar ik heen moet. Ik weet gewoon niet wat ik moet doen. Eten. Slapen, kijk hoe ik me morgen voel en laat ik het jullie weer weten. 12:00 de volgende dag en ik voel me supergoed. Ik heb nergens last van, ik heb ook lang geslapen, goed geslapen. Ik ga nu lekker sporten, ik voel me helemaal fit. Nou, ben je nou benieuwd naar een andere soort drug? Laat het dan even weten in de comment en misschien proberen we die voor je uit. En liken en abonneren. En vergeet niet naar de do's en don'ts te kijken over DXM. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!